Jongens, Roel van DNPNL met daar een nieuwe video voor je. En vandaag ben ik hier met een nieuwe pack opening. Mijn laatste pack opening is echt lang geleden. We hebben vandaag wat leuke packs. Ik heb de Squadbone Challenge van Lekker koken. Heb ik gedaan. En je zou je afvragen, Koen, normaal zeg je met altijd daar. Waarom zit je nou daar? Nou, het is best wel laat. Het is namelijk 12:30. Dus even is het netjes om het zo te doen, want het is minder geluid. Dus dat is de reden dat jullie het matras daar achter mij zien. Ik heb echt al heel lang geleden gezegd dat ik het matras weg ging halen. Ga ik het nog een keer doen? Ga ik zeker nog een keer doen. Vind je trouwens van mijn wit shirt, mensen? Oh. Borsthaar. Ik heb vandaag een wit shirt aangetrokken, want ik voel me gewoon normaal vandaag. We hebben deze special packs, dat is wel lekker. Wat zijn de kansen op een scream? Is 1%. Dus niet minder dan 1%, maar 1%. Als ik er 100 zou openen, zou ik er 1 moeten krijgen. Nou, dan kan ik er maar 10 openen, dat is jammer. Baal ik van. Het is hier de kans. Onder 1%. Oh. We hebben dus deze speciale packies, maar daar gaan we even mee wachten. Dit is een 45k pack, dit is 35k pack. Hartstikke lekker, maar laten we maar beginnen met deze. Dus ik een duim wil even hier als jij pack openings leuk vindt. Als jullie dit zien, is het waarschijnlijk donderdag. En als het goed is, komt vrijdag ga ik weer livestreamen. Wat is dit? Dit is helemaal nieuw. Is dit nou een walkout? Oké, Ibra aan de eerste pack. What the fuck? Ibra, ja, die is helemaal niks meer waard, maar wel 85. En dat is op zich wel lekker natuurlijk voor Squadbone Challenges. Maar wat ik wou zeggen, ik ben morgen waarschijnlijk weer live. Dat is best wel oké gewoon. Ik ben morgen dus waarschijnlijk weer live. Ik ga het gewoon nog een keer proberen. Ik blijf het gewoon proberen. Ik ben morgen waarschijnlijk, als het goed is, live met de Weekend League. Want dan gaan we lekker Weekend League spelen. Ik heb er zin in. Zaterdag ben ik er niet. Dus zaterdag kan ik niet live. Maar de dag ervoor wel. Dit is geen walk. Wat is nou voor raar iets, man, met die nieuwe cirkel? Op zich is het wel nice op zich. Ik moet zeggen, het is wel best wel nice uit. Weet je het niet geabonneerd op mijn kanaal? Kan zeker, doe hier beneden. Doe dan. En dan gaan wij even proberen even een goed speetje te pakken. Ik wil even een lekkere walkout pakken, want daar gaat het mij om. Een lekker walkout zou fijn zijn. Kom, geen walkout. Wat slecht. Eigenlijk kan je dat net zo goed skippen. Al kan er natuurlijk altijd nog een Martial zijn of zo. Die is wel gewoon meer waard dan veel walkouts. Maar dat is natuurlijk niet. Nee. Ja, dit is fout zo. Hop, dieven. Er zit altijd echt. Er is nog nooit een pack opening geweest dat ik iemand gediscard heb. Waar niet iemand in de comments zei: oh mijn god, Koen, hoe kan je hem discarden? Want hij is 2 miljoen coins waard. Omdat hij de enige speler is die je in een SBC kan gebruiken. Zodat je 99 Messi vrij kan spelen. En zeg ik: nee, hou je mond. Ik zeg: ja. Echt waar? Zeg ik: nee. Zeg ik: ja. Zeg ik: nee. Zeg ik: nee, inderdaad. Zeg ik: ah. Daar heb ik. Oh. Zie je deze transferlijst, mensen? Dit is toch even lekker smikkelen. Zo. Echt goed. Nou, echt helemaal niks. Je gaat natuurlijk binnenkort ook weer mijn reward zien. Hopelijk zit daar wat lekkers tussen. Die video krijg je wel wat laten zien. Maar het leuke is wel, op het moment dat ik, stel je voor, ik pack een Ronaldo of zo, dan zie je dat morgen in de stream, terwijl de video al niet online is. Lachen! Die video komt zaterdag. Gast, deze packs zijn slecht. Holy crap. Ben je daar op zoek naar om packs te openen zelf? Dat kan. Ik heb daar een website voor. Hoe heet die ook weer? Oh jee, ik word goed.nl. Nou, heerlijk website. Wat lekker zeg hier. Wat zit met haar ongelooflijk kut trouwens. Het duurde wel heel lang, maar het is geen walkout. Of werken walkouts nu anders? Volgens mij krijg je nog steeds de letters te zien. Volgens mij is daar niks in veranderd. Ik heb dus gehoord dat als je deze video liked, dan win je dit elastiekje. En dit is niet zomaar elastiekje. Nee, dit elastiekje is fantastisch. Want ik heb dus gehoord, als je dit zo richting Mark schiet, kan je zo'n Marks bril van zijn hoofd pakken en in je mond stoppen. Nou, dat wil toch echt iedereen. Heeft iemand anders interesse in een paraplu? Die heb ik hier namelijk ook liggen. Ben ik dat nou ongeluk? Misschien ben ik het voor ons geluk als we het paraplu in huis aandoen. Mensen, welkom bij een nieuwe video. Het is een beetje regenachtig weer op dit moment. Dus daarom heb ik even mijn plu open. Ik heb wel gehoord dat het ervoor kan gaan zorgen dat we een blauwe kaart krijgen. Ook al zijn de Team of the Year nog niet uit. Tijdens Team of the Year wordt dit echt mijn secret ding. Hoor. Dit wordt er een, ik voel het. Wel borden. Oké. Okay. Oh, een uniform. What the fuck? We hebben één keer dit en dan krijgen we een uniform. Links buiten, links mid. Wie is dit? Nani. Oh, lekker. Oh, we klappen er even in. Don't push your luck, zou ik zeggen. Maar dit is helemaal geen verkeerd begin, hoor. Paraplu hype. Jongens, ik zweer het je. Elke keer als ik het parapluutje openklap, ik zweer het je. Dan krijgen we gewoon een goede speler. Nani, heerlijk. Nani is helemaal niet slecht. Hoeveel is Nani waard? 20k. Nee, het is sowieso coins koper. Hij is 100k? Nee, niet. Oh, het zijn gewoon coins die gekocht worden. Je wordt er scheidsziek van. Je ziet dit toch letterlijk gebeuren. Ben deze gasten, man. Echt, what the fuck. Ik word gewoon opgehyped om niks. Al mensen, 75k hier ook. Zit ik hier te kijken, is hij 15k waard. Oh, ik was zo hyped, jongen. Oh, ik dacht ik pack speel 100k. Oh, een klutser. Maar ik ga hem wel bewaren, want Nani is wel iemand die even meer waard wordt. Nee, mensen, dit is geen financial advice. Dus koop hem niet omdat je denkt van, oh, Koenig zegt hij meer waard. Dat is niet zo. Voordat ik straks allemaal boze mensen bij mij heb die allemaal hun futcoins zijn misgelopen. Nou, deze packs waren echt om te huilen. Alleen één packje was leuk. Deze zijn weg. Laten we even deze vast doen. Ja, even cheeky. 35k packje. Lekker. Geen walkout. Lekker. Heerlijk zeg. Wat fantastisch. Oh, geen borden ook. Heerlijk. Janko? Nee, Arnautovic. Janko. Oké, Jumbo Premium gaat pakket. Nou, laat maar zien jongens. 15k packje. Komt hij dan. Weer geen walkout. Even Ronaldo. Nee. Maar wel spit natuurlijk, hè, dit jaar mensen. Vergeet dat niet. Au. Oh, laten we het trouwens niet meer. Ik wil niet discard. Nee, ga weg. Oké, mensen, het probleem is een beetje, ik wil gewoon een walkout packen. Dus ik ga nu deze openen. Goud topspace pakket. Kom op, 45k. Je moet een walkout inzetten. Kom op, jee. Oh, jullie gunnen mij echt niks, hè. Jullie willen echt dat ik dingen doe die je niet. Oh, we gaan naar één vorm. Oh, ik ken deze vlag niet. Oh, het is. Oh, dit is echt helemaal niks. Oh, het is DJ.
Giannini. Giannini. Let op, die is 100k. Ik word zo hard geprankt, jongen. Hey, Kimpembe. Lekker. Oh, 10k. Lekker, zeg. Nou, we hebben Kimpembe. Die is wel 5k of zo. En dan hebben we nog Hulky. Is Hulky iets waard? 1500 coins. Oké. Nou, op zich niet het slecht. Daar ben ik op zich oprecht niet ontevreden mee. Maar ik ben wel nog een beetje dat ik geen Walker heb gepakt. Ik had wel die Nani. Maar ja, Nani, ja, daar word ik toch ook niet heel warm van om eerlijk te zijn. Onder 1%. Besef dat IE gewoon weg is gekomen met al dat gezeik over de gokkansspel ding. Door neer te zetten, de kans dat je een goede spelerpack is onder 1%. Het is echt... ongelooflijk. Hey, Vitinho Junior die niks waard is, maar toch altijd wel waarvan je denkt van, oh, die is pas wel waard, maar die is helemaal niks waard. Maar we kunnen wel een club. Oh, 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 wat een AIDS. Ik heb dat ik gewoon al 4004 points doorheen heb gepleurd en we hebben alleen Nani gepakt. Alleen Nani. Ja, niet zo goed. Braziliaan, CV, Chelsea, David Luiz. Maar die is niks waard, hè? Nee, die is 3k voor mij. Voor mij is hij oprecht 3k. 6k, oké. Okay. Oh. Het is gewoon meer dan Kimpembe. Dat snap ik dan niet. Hij is echt slecht. Nu, hij is dit jaar echt slecht. Hij is dan nog wel gewoon veel coins waard, omdat hij dus VPL is. En Braziliaans waarschijnlijk. Alleen dan, Wijnaldum is maar 1k, want Wijnaldum gewoon prima stats hebben. Ik snap het niet. Brozovic, ja. Wat moeten we daar nou van zeggen? Dat is, ja, dus ik te denken van, ja, wat moet je daar nou van zeggen? En dan denk je, ja, kut! Dat denk ik. Koen Kasteels. Hij heet Koen, hè? Mijn maat. Hey, Koen Kasteels, deze video kijkt, zullen we even een video opnemen? Dat ik een paar pijltjes heb geschreven, dus lachen de Koen en Koen challenge. Als jij, ben je nou iemand die Koen Kasteels kent, hit hem even up. Ik rijd wel even naar Wolfsburg. Waar ligt Wolfsburg? Ligt dat ver weg eigenlijk? Heb ik echt geen idee. Oeh, dat is wel een flink... Dat is wel een flink eindje. Dat ligt niet echt dicht bij de grens of zo. Laat daar houden. Het is 5 uur en 2 minuten rijden. Ik weet niet. Ik begin nu wel minder aantrekkelijk te vinden. Koen Kasteels, zou jij dan naar mij toe komen? Hé, hey, we krijgen een pack Tai Chong. Hij is echt een goede kaart. Oh, wat zijn deze packs toch slecht. Oh, packs. Zo slecht. Op mijn 7,5k packs en hopen dat er wat goeds tussen zit. Kom op, 42 open. Laten we hopen dat daar een goede pack tussen zit. Dat zou mij heel blij maken. Kan ik jou vertellen. Can I tell you? Weiss. Oh, kijk, Philippe Louis. Is dat geen walkout? Blijkbaar niet, anders was het een walkout geweest. Wat een zaad. Mensen trouwens, wat ik echt bijzonder vind, is dat ik nu al weet dat ik morgen komen de rewards voor de Weekend League. Ik weet nu al dat ik Roy Suarez krijg. Ja, ik vind Suarez echt een vies veldtering, vind je het echt. Maar hij is op FIFA echt ziek goed. En die 92 kaart die moet ik echt hebben. Ik weet niet hoe Judy is. Ik wil die vent zo graag. Ik heb trouwens niet het gevoel dat ik oprecht ooit nog Warcraft ga packen. De packs zijn echt zo slecht. Zeg maar, dit is allemaal mijn gemiddelde pack. Wat jullie nu gaan zien. Hier, laat even uitrollen. Oké, zo waren rare. Nou, moet je zien. Oh mijn god. Oh, is best goed hè, Robertje. Maar hij zei best wel oké. Oh, nee, 700 coins. Zal ik er nou weer een van 3300? Ik snap het niet. Oh, wat zijn deze packs toch ongelooflijk slecht. Eigenlijk ben ik er best wel van overtuigd dat je eigenlijk alleen special packs moet openen. 7,5k packs zijn het gewoon niet waar. Dat is gewoon zo. Je zijn het gewoon oprecht niet waar. Kippa. Nou, door lekker 1000 coins bij mensen. Mensen, ik heb gezegd, ik ga niet stoppen voor ik een walkout heb. Ik vrees het toch wel. Want op het moment dat het zo doorgaat, kijk, ik wil best die SBC nu gaan doen. Maar ik heb het gevoel dat ik geen walkout mag packen vandaag. En de reden daarvoor is natuurlijk dat ik morgen Suarez ga packen. En jullie zien waarschijnlijk al morgenavond, zien jullie in de livestream dat ik Suarez gepakt heb. Ja, echt fantastisch. Nu al zin in. Gewoon nu al zin in. En dan nog 4 van deze kakpacks. Vervelende poeppacks. Nog 2. Kom op. Dan ga ik nog even kijken hoeveel Suarez waard is en dan ben ik klaar met de video. Oh mensen, dit had zo mooi kunnen zijn deze video. Gooi er 100 euro in. 100 euro. En het beste wat je packt. Een speler van je denkt dat hij 100k is. Wat een heerlijk laatste pakje. Wat slecht. Wat een dramatische pakketjes. Nou, nu even kijken of die Pauper Suarez waard is. Hij is denk ik 6. Trouwens, deze Champions League kaart is helemaal niet veel slechter. 6,94. Zeg maar, deze man is helemaal niet veel slechter dan de Inform. Zo kan ik net zo goed die gas kopen. Want ik heb genoeg geld hè, als ik hem verkoop. Aan de andere kant, ja, zoveel verschil. 81, 91, 81, 88, 86. Nou, dan ga ik naar mijn team. Voor mij verschilt echt geen reet. Mijn team is 80, dus 1, 1, 2, 1, 1. Nou, dat is echt niet de upgrade waard waarvoor het is. Ik moet hem echt packen, anders wordt hem gewoon niet. Hoeveel is Petit inmiddels waard? Oh, nog maar 1 miljoen. Oh, Gerard, nog maar 400k kan ik kopen. Ik hoop met deze Weekend League, als ik even één goede speler bij kan Pogba of zo, zou ik niet ontevreden mee zijn. Of gewoon Petit zelf, zou ik ook niet ontevreden mee zijn. Dan kan ik hem gewoon halen. En check die stats, ik moet hem hebben. Oké, mensen. Dat gaat hem worden. Ik voel het. Morgen ga ik een fucking goede speler packen. Want ja, vandaag mocht het blijkbaar niet. Eén goede pack gewoon natuurlijk met...
De paraplu of dreams. Dus dat was lekker. Die paraplu gaan we erin houden. Ik hoop dat jullie deze video leuk vonden. Voor je een leuk gegeven te liken. Wil je meer van je zien, klik dan hier of hier. Wil je mij abonneren, kan ook klik dan hier. Dan blijf de hoofd van leuke video's. Morgen ben ik live. Kom gezellig kijken. En overmorgen weer een nieuwe video. Mensen, ik hoop dat jullie het leuk vonden. Schrijf je vooral in de volgende keer. Doei, later.